Goedendag, welkom bij deze nieuwe 30-daagse weersverwachting van Weerplaza. In deze video gaan we kijken naar de rest van deze juli maand en de eerste helft van augustus. En vooral met de vraag van, is er nog langdurig zomerweer op komst of blijven we een beetje heen en weer schommelen? Met af en toe een hele warme dag, gevolgd door een serie dagen met verkoeling en buien. Nou, de afgelopen dagen zagen we vooral frisse nachten in ons deel van Europa. In Nederland prachtige zonsopkomsten. Af en toe werd het ook zo koud dat er mist boven de weilanden ontstond. En dat zal ook komende week gebeuren, want in de nieuwe week wordt het ook met name tijdens de nachten weer soms echt fris voor deze tijd van het jaar. Nou, daarbij keren de buien ook wel weer geleidelijk terug. Al zal dat pas morgenavond het geval zijn. Want aanvankelijk hebben we nog te maken met een zuidelijke stroming. Nou, hier passeert een koufront, dat zal zondag gebeuren. En daarna komen we in een westelijke stroming terecht. Met de aanvoer van zeelucht, vrij koele zeelucht. En soms dus ook een storing met wat buien. Dat zien we vooral maandag en dinsdag. En ook richting volgend weekend passeert dan weer een zone met bewolking en soms wat neerslag. Tussendoor zien we ook best wel een paar droge dagen. Dat zal vooral woensdag en donderdag het geval zijn. Maar met die westenwind dus wel met gematigde temperaturen. Gaan we kijken naar de verwachte luchtdrukafwijking voor komende week, dan zien we dat er een hoge drukgebied ten zuiden van ons ligt, ten noorden van ons een lage drukgebied en tussen die twee systemen in hebben we eigenlijk te maken met constant een westelijke stroming en dat levert dus die gematigde temperaturen op voor de tijd van het jaar. Normaal gesproken is het overdag een graad of 24, maar ik denk dat we in de nieuwe week meestal niet veel hoger uitkomen dan 19 tot 22 graden. Qua weerbeeld is het wisselend. Soms ligt dat hoge drukgebied ietsje dichterbij. Dan hebben we 1 of 2 droge dagen. En dan komt er weer een lager drukgebied naderbij met meer wisselvalligheid. En qua temperaturen, ja, zoals gezegd, het is dus echt duidelijk aan de koele kant de rest van deze maand. Bij ons een gebied met temperaturen 1 tot 3 graden onder het langjarig gemiddelde. Dat is dus een gemiddelde temperatuur van dag en nacht. De echte warme lucht waar we nu nog mee te maken hebben, ja, die wordt heel ver weggeblazen richting het oosten. Zuidoosten van Europa, daar is het al heel erg lang warm met temperaturen van 35, soms zelfs boven de 40 graden. En ook boven Scandinavië is het volgende week behoorlijk warm. Die warme lucht gaat eigenlijk helemaal via een omweg richting via Oost-Europa daar naartoe. Met ook daar zomerse temperaturen van soms meer dan 25 graden. Wij zitten eigenlijk in een bel met koude lucht en dat houdt ook daarna nog wel even aan. Want in de eerste week van augustus verandert er niet zo heel veel aan de verdeling. Alleen dat het hoge drukgebied ten zuiden van ons langzaam wel aan kracht gaat winnen. Dat betekent dat wij ook vaker onder invloed komen van die hoge druk en dat het dus over het algemeen wat droger zal worden. De buienkans neemt wat af, de zon komt wat vaker tevoorschijn. Maar de wind blijft over het algemeen wel westelijk. En dat betekent nog altijd de aanvoer van relatief koele lucht. Niet alleen bij ons, maar in een groot deel van West-Europa, Centraal-Europa, richting het oosten van Scandinavië en Rusland. Temperaturen eigenlijk over het algemeen iets onder het langjarig gemiddelde. Dat betekent overigens niet dat er niet een keer 1 of 2 flink warmere dagen bij kunnen zitten. Dat kan altijd wel eens een keer, dat zien we deze week ook. Maar het algemene beeld is toch relatief koel. Warme lucht, nog altijd in het noorden van Scandinavië en in Zuid- en Zuidoost-Europa met daar vaak tropische temperaturen. Gaan we dan even naar deze staafdiagrammen kijken voor de komende 2 weken met de kans op zomerse dagen hier en de kans op tropische dagen hier. Dan zien we uiteraard vandaag en morgen eruit springen. Kans op zomerse dagen in het midden van Nederland is dan uiteraard 100%. Het wordt overal wel warmer dan 25 graden. Maar gaan we naar de nieuwe week kijken, dan nemen die kansen flink af. Zelfs een aantal dagen tot 0%. En richting volgend weekend zou er wel weer eens een zomerse dag tussen kunnen zitten. Maar dat wordt waarschijnlijk wel een verdwaalde zomerse dag. Tropische dagen hoeven we na morgen helemaal niet meer naar te kijken voorlopig. Want dat is gewoon niet aan de orde de komende 1,5 week. Qua neerslag, zoals ik net al zei, onder invloed van dat hoge drukgebied wordt het langzaam wat droger. Wij zitten komende week nog een beetje op de grens. Dat betekent dat er af en toe wel een paar buien voorkomen. Dat zal dus met name maandag en dinsdag het geval zijn. En ook richting volgend weekend neemt de kans op een paar buien langzaamaan weer toe. Maar daartussendoor hebben we ook een aantal droge dagen met dus flink wat zon.
Ja, die buienkansen zien we dus vooral de eerste helft van komende week en zondag uiteraard. Daarna een paar dagen wat droger, maar richting volgend weekend hebben we toch weer kans op een paar stevige regen- of onweersbuien. Maar totaal verregende dagen verwacht ik eigenlijk niet. Daar is deze weersituatie niet echt naar. Kijken we dan ook even naar de tweede week van augustus, dan zien we dat er aan de temperatuurverdeling wel iets gaat veranderen. Het wordt langzaam wat warmer in onze regio. Kans op wat bovengemiddelde temperaturen wordt groter. We zien langzaamaan wat rode kleuren verschijnen. En dat geldt ook voor Centraal-Europa, delen van Frankrijk en ook richting Polen, etc. Een echt lange, warme, stabiele periode hoeven we niet te verwachten. En dat heeft met deze luchtdrukverdeling te maken. Dat hoge drukgebied neemt in activiteit af ten zuiden van ons. Kan zich ook langzaam wat meer gaan verplaatsen richting het oosten. Dat betekent wel dat de stroming wat vaker uit het zuiden tot zuidwesten zal komen. Maar we zien ook blauwe kleuren in onze nabijheid, net ten westen van ons. En dat is toch wel een duidelijk signaal voor de invloed van lage drukgebieden. Geregeld zullen er dus een paar regen- en onweersbuien blijven vallen. Afgewisseld door een paar droge dagen, soms ook een paar flink warmere dagen. Maar een echt langdurige, stabiele periode met zomerweer, ja, dat zit er tot half augustus ook gewoon waarschijnlijk niet in. Ik wens u voor nu een goed weekend.